Ja, mijn motivatie om dit te gaan doen was gewoon het gevoel hebben dat je beloond wordt voor de manier van boeren zoals wij dat doen. Dat vind ik fantastisch. De hele biodiversiteit is echt stappen omhoog gegaan. Zo net zag ik de kemphaan. Nou, ik viel bijna uit die auto, het was dat de deur dicht zat. Maar de kemphaan zat, het is nog geen juli, hij heeft hier niet gebroed, dat weet ik wel zeker. Maar ik heb ook de watersnip, 2 spaantjes watersnip, die hebben hier gebroed. Nou, dat is uniek, dat heb je bijna nergens meer. Er gebeurt hier echt wel wat, want ja, ons land ligt er gewoon goed bij. En het water, het is hartstikke droog. En ons land doet het nog, het leeft, het organisch. De koolstof die hoort ook in die grond en die moeten we vasthouden. En dat kunnen we doen door het water zo hoog te zetten dat het via de greppels het land oploopt in plaats van afwatering.